Margot heeft al meer dan 30 jaar ervaring als keramiekexpert. Maar deze plaquette stelt haar enorm op de proef. Nou, het spannendste van dit laatste is of het past. Ja, daar gaan we nu heel snel achterkomen wat hij gaat doen. Want deze onderste sluit mooi aan hier. Achter tenminste. Alles zit in elkaar. Maar er zijn toch behoorlijk wat gaten nog gevallen, dus wat scherven weg. En vooral in de haar. En die ga ik nu bijmaken. Ik heb gekozen voor wit, omdat het gips ook wit is. Dus ik probeer wel in het materiaal te kruipen. En als het nat is, kan ik het zo mooi in die lijntjes gaan modelleren, zeg maar.